Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Ik ben Krishna Lakpat en ik heb een heel bijzondere aflevering voor jullie vandaag. Zoals wij zien is onze stad, van ons binnenstad, heel erg vervuild. Dit komt heel vaak voor en wij zien het ook haast overal in de stad. De stad is sowieso niet meer als vroeger. En daarom zijn wij vandaag op straat om te weten wat de mening is van onze burgers die in de stad verkopen. Die misschien ook eventueel spullen komen kopen. En zoals wij weten is het nu vakantie, dus er zijn ouders en ook kinderen die schoolspullen kopen voor het komende schooljaar. Dus zullen wij ook even vragen hoe zij dit alles ervaren. En hier hebben we ook een mevrouw die ook wat wil zeggen wat betreft schoonheid binnen de stad. Mevrouw, hoe gaat het met u? Goed hoor, met u? Het lukt wel, mevrouw. Kunt u ons vertellen, u bent dagelijks in de stad? Dagelijks ben ik in de stad, ja. Okay. Wat vindt u van netheid binnen de stad? Nou, het is wel vies. Het is wel vies. Oké, maar waaraan denkt u dat het ligt? Aan de mensen zelf. Aan de mensen zelf? Ja. De meeste mensen zeggen van ja, het is de regering die zijn of haar werk niet goed uitvoert. Klopt niet, want kijk, in Nederland kan je, als je wat hebt gegeten, moet je wel in het ton zitten. Maar hier gooi je gewoon op straat. Ja. Niet alles kan je op de regering gaan bouwen. Inderdaad. En heeft u toevallig ook kinderen, mevrouw? Ja, ik heb 2 kinderen. Okay. En ik heb ook kleinkinderen. En als u kijkt naar de prijzen van de schoolspullen voor het komende jaar, wat vindt u daarvan? Het is wel hoog. Het is wel hoog. Ja. Heeft u misschien een boodschap voor de ouders die schoolspullen gaan kopen en ook voor de mensen die rommels gooien op straat, vuil gooien op straat? Kijk, het is zo, ik kan zeggen van dingen zijn, het is wel duur. Als je geen geld hebt, is het wel duur. Maar als je geld hebt, is het niet duur. Want als je in een casino kan gaan, kan je het ook kopen. Ja, Zo simpel is dat. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw. Ik wens u dan hoor. een fijne dag. Ja, hetzelfde voor u. Kijkers, zoals u hier ziet, is er heel veel vuil. Dit is niet zo aantrekkelijk voor de toeristen. En ook overal in de stad zien wij dozen met petflessen en ook zakken op de grond.
kijkers, hier hebben we ook een hardwerkende burger. Hoe gaat het met u, meneer? Ja, ik doe mijn best, ik mag niet klagen hoor. Oké. Meneer, zoals u ziet, als u kijkt naar uw mooi land en als we kijken naar allerlei troep op de wegen, wat vindt u daarvan? Maar ga je eerlijk zeggen, op dit moment dan het is daar aan het weet je waarom? Suriname toch, we hebben maar één stad en dat is de binnenstad, Paramaribo. Weet je toch? Hij was op de kaart. Die voetballers zaten op de kaart en die artiesten enzovoort en al die artiesten toch. Begrijp je toch? Maar als je gewoon in het echt kijkt naar Suriname in het binnenstad, daar als je broken zit, Suriname, de binnenstad van Suriname lijkt op een broken pronatie. Als spookstad. De hele tijd allemaal met junkies. En zij zijn die dingen, en zij zijn die mensen die de binnenstad vuil maken. Ja. En vernielen. Dus de overheid moet ook wat eraan gaan doen met die junkies die oversteld lopen en troep maken. Ja toch? Ja. En heeft u een boodschap misschien voor de burgers die ook vuil langs de wegen gooien en ook voor ja, de regering? De regering heeft dan ook gezet op alle hoeken. Dus als ze klaar zijn met hun prop of zo, laten we het gewoon doen in een ton. Begrijp je dat? Want Suriname de binnenstad gewoon de topstop van de Surinaamse binnenstad. Ja man. Ja. Van alle landen. De topstop van de binnenland. Ja man. Dankjewel, meneer. Oké, bless. En kijkers, dit is de Jodenbreestraat. Hier ligt ook vaker onder water, waardoor u, zoals u daar ziet, water blijft liggen. Dit is een probleem die al jaren gaande is en wij zien tot nu toe ook geen verandering daarin. Dus hier hebben we ook een burger die zijn eerlijke mening wil toegeven. Meneer, hoe gaat het met u? Heel goed hè? Zoals we zien, er staat overal troep, dozen met petflessen, plastic zakken op de grond. Wat vindt u van dit alles? Niet alleen maar petflessen, maar als je nou een die politie maar dan, die lering. En als je het niet mee van huis uit hebt genomen, ga je vuil hier en daar gooien. Dus van mij rijden taxi, heb ik een zak. Al laten die klanten hun vuil in de auto, ik vind het niet erg. Dan ben je een zakken, dan ben je een aan moest horen thuis, weet je. Maar als je tanto tak kondre zo te doen, en je is er even mandi. Ja? Alle de sandi se horen kondre apakatu. Regering doet die, je plas hier en daar, ze poepen hier en daar, heilige weg, dingen zo plasje. Alle plaatsen nu als je gaat staan in de stad, ruikt alleen maar naar plas. Dus niet alleen vuil, ook mensen plassen, poepen in de stad. Dus eigenlijk Libino de Moro in Sranaya. Ik ga eerlijk zeggen, maar ik wil echt een goede Suriname zien wanneer mensen naar mensen gaan luisteren. Want hier in Suriname luisteren ze echt niet naar elkaar hoor. De Sukufunyan des Revi, alle plaatsen de Sukufunyan des Revi. Al ga je wat gaan regelen op papier, ga je keihard moeten betalen, onderbroek moeten betalen en zo. En al die dingen houden dit land ook achter. Ja. Dus als je geen hart voor je land hebt, ga je het ook niet leren om je vuil netjes ergens te zetten. En waaraan denkt u dat het ligt dat de mens, of ja, de burger van Suriname zoveel vuil op straat gooien? Nou, na de Gwentik ba er. Dus ik ga eerlijk zeggen, na de Gwentik ba. Al ga je ze zeggen, mevrouw, je vuil, je mag in hier gooien. Ja, na zo adik ba. Dus liever met een beetje gaan doen, met alles aan komen. Is er een boodschap of misschien een idee dat u de regering kunt geven om dit alles te voorkomen? Nou, Marciano als president zie ik dat ik het weg ga halen. Maar strenge regels. Want de regels die je gaat zetten, gaan niet voor even maar duren. Al die mensen die het land niet goed regeren, ze moeten allemaal naar huis. Naar mij overnemen hoor. Ik vind het triest dat het zo nu in Suriname gebeurt, dat we dit land nog niet in orde kunnen zetten. Van de ene regering naar de andere regering. Toen ik nog jonger was, hoorde ik dat ik naar Suriname komt goed, maar steeds aan de slechte kant hoor. Ze zijn alleen maar bandieten bij elkaar. Dankjewel meneer. Fijne morgen. En kijkers, ook bij de monumentale gebouwen zien wij dat netheid niet in acht wordt genomen. En dus dan is dit een heel grote klap voor ons als Surinamers. En ook niet zo'n goed aangezicht voor toeristen. Kleine insight, wat wordt gedaan. Kijkers, hiermee hebben wij ook te kampen. De verschillende waterplassen die te constateren zijn binnen de binnenstad.
kijkers, zoals u hier ziet is dit nabij de Platte Brug. Zoals u ziet is er heel veel vuil hier en er komen ook vaker onaangename geuren. En hier zien wij ook een aap in onze boom. Het is een heel grote aap.